Oh ja. Ha. Vet. Hallo. God, hoe is het? Goed, met jou? Ja? Kom verder. Dit is dus de stylist van Eigen Huis en Tuin. Nou. Ja. En achter de schermen maakt ze altijd mooie ontwerpen. Dan doen wij alsof wij het bedacht hebben. Maar zij bedenkt het allemaal. Je favoriete plek? Ja, dat is als ik alleen ben in de woonkamer. Maar als ik met vriendinnen ben, lekker aan tafel. En wat ben ik dan? Jij bent mijn vriendin. Wij gaan daar zitten. Ja. Echt? Ik wilde eigenlijk hoekjes creëren. Dus dan dacht ik, want eigenlijk hoort dit dan de woonkamer te zijn. Toen dacht ik, nou, ik ga hier gezellig een wandje plaatsen. Ja, knus. En dan doe ik daar de zithoek. En dan hier de eethoek. Dan heb ik een soort van loft. En is dit dan, dit is dan bijvoorbeeld een oud kastje, neem ik aan? Ja, ik heb een vriendinnetje, die noemt zichzelf Stroper. En die gaat, dan zeg ik, ik wil een kastje hebben. En die gaat dan zo'n kastje voor me scoren. En verander je nou veel hier? Nou, ik ben zelf wel een beetje van, laat het allemaal maar hetzelfde. En je gebruikt dus heel veel van jouw spullen gewoon, want ik herken wel wat dingen. Ja, toch? Schat, ja. Gebruik ze dan. Ja, mijn tafelkleed is bijvoorbeeld een stuk gordijn nog die ergens bij mensen in een huis woont. Deze luiken, die hebben we dus ook een keer in een babykamer toegepast. Ja, ja, die pauwstoel heeft een keer in een tuin gestaan. Ja. En hoe zou je stijl nou omschrijven? Ja, jeetje. Hoe zou jij het noemen? Grappig. Ja, wat, ja, geen idee. Match and match. Het is gewoon heel erg jouw smaak. Ja. Oh, dat ben ik. Sorry. Bejaarden thuis. Ja. Nou, die is uit. Tafeltje, dekje komt zo. Nee, als ze toch gewoon zitten. Een keer ruiken, joh. Geen rare dingen. Wat ik belangrijk vind in een huis is dat je je thuis voelt. Wat bij mij past is het mixen en matchen van verschillende stijlen, kleuren. Het moet stoer zijn, maar ook wel weer vrouwelijk. Dus ja, ik weet niet. Ik gooi alles door elkaar eigenlijk. Ja, het is gewoon heel erg jouw ding. Ja, maar ja, eigenlijk als je rondkijkt, dan staat het toch wel weer allemaal leuk bij elkaar. Maar ja, ik heb niet echt per se dat ik denk van, ik moet daar dat vinden. Ik loop er gewoon tegenaan. Nou ja, ik heb ook wel oranje en roze. Als je goed kijkt, zie je best wel veel kleurtjes in mijn huis. Maar de basis is bij mij in mijn interieur wel vaak wit. En dat vul ik aan met accessoires om kleur en sfeer toe te voegen in de ruimte. En als je nou voor andere mensen dingen ontwerpt en bedenkt, druk je dan heel erg je eigen stempel daarop door je eigen smaak? Of kan je het nog loslaten en denken, wat wil die persoon? Nou ja, mensen zien wel vaak dat ik het heb ontworpen, maar dat is niet meer omdat ik dat doorduw. Want ik luister echt naar wat de mensen willen en we moeten en natuurlijk ook ingrediënten toepassen. En ja, dat mix ik met elkaar. En dan komt er vaak iets uit waar de mensen blij van worden. En zijn er dingen die je echt niet vindt kunnen? Nou ja, ik ben geen groot fan van turquoise en limegroen. Dus ik vind het niet mooi. Nee. En verder nog dingen? Rietenhartjes. Ja, over rietenhartjes gesproken. Van die teksten van home is where the heart is. En dat soort ellende. Er zit nu heel veel de ovale vormen. De pilvormachtig. Ja. Het is bij mij zo klein en ik weet niet wat je daar bij mij is hier lang. Oeh, ja. Ja, lekker hè? Hé, hey, maar vertel eens, wat vind jij nou belangrijk in de slaapkamer? Nou ja, het moet wel rustig blijven. Als je wakker wordt, dan moet het wel even rustig wakker worden. Daarom gebeurt het bij mij ook allemaal achter. Wat net zeggen, ja. Ja, en dan voor de rest is het inderdaad heel rustig. Ja, heel rustig. Ja, en je hebt maar één kledingkast. Ik had bij jou toch echt wel een soort walk-in closet verwacht ergens. Ja, die wil ik ook wel heel graag. Nu moet de deur ook niet open doen, maar ik vind mijn bed gewoon belangrijker. Lekker groot bed. Ja, dan moet ik inleveren op mijn kast. En wat doe je allemaal in je slaapkamer? Ja, ik hoef geen details verder te weten, maar die krijg ik namelijk van die vet, dat weet ik nu al. Nee, maar bedoel, ga je hier gewoon wel eens met een boekje liggen lezen? Ook omdat je zegt van, voel me net een prinses of een hotel. Nou, nee, dat doe ik niet. Ik kom hier echt om te slapen. Hey, en gordijnen, dit kan helemaal dicht en dan wordt het helemaal donker. Ja, helemaal donker, ja. Maar ik slaap eigenlijk altijd met de gordijn open. Ja? Ja, dan word ik lekker rustig wakker. En je hebt één dekbed. Eén groot dekbed. Doe je dit dan zeg maar omdat wij komen, zo'n spreiden overheen? Nee, heb ik eigenlijk altijd. Ja? Ja, dat vind ik gezellig, een opgemaakt bedje. Ik vind beddengoed heel leuk om te wisselen. Dus de ene keer dan heb ik weer een kleurtje, andere keer heb ik weer een printje. Kijk, ik zal toegeven, omdat jullie kwamen, heb ik wel nog even snel geschilderd. Even snel geschilderd? Ja, bij mij gaat dat allemaal even snel, dus... Hey, en ik zie dus allemaal, dat is misschien een hele rare vraag, maar ik zie dus overal rokende vrouwen. Ik rook niet hoor, dus... En er staat ook nog een asbak naast je bed. Oh, nee, dat is voor een sieraad.
Vond je de video leuk? Laat het ons dan weten. En wil je niks missen? Abonneer je dan op ons kanaal.